this. We fucking... Thank you.
Hallo! Hij doet het Sinterklaas! Hallo! Hallo! Vroeger werd er altijd voor de Sinterklaas gezongen als die bent. Ja. Dat hij bereikt. We moeten wel gaan zingen van Sinterklaas. Zie, komt toestroom, komt ons Spanje weer aan. Hij brengt ons Sint-Nicolaas, ik zie hem al staan. Hoe hup op zijn paardje, het dek op en neer. Hoe waaien de wimpels, alleen en alweer. Nou, dankjewel. Dankjewel. Meneer Frank, lieve kindertjes. Ik ben op 4 december heel blij om op jullie geweldig mooie schip te zijn. Ik hoop dat jullie allemaal heel zoet geweest zijn. Want ik heb heel andere verhalen gehoord over deze boot. Ik heb ook gehoord dat het een van de weinige schepen is met een roze buurt, Piet. Wat een roze buurt hier van de week? In de Wallengang. Met dames. En piepshows. Piepshows allemaal. Allemaal piepshows. Hallo, je kan hier ook deuren niet trappen. Ja. Hey, je kan een deurtje een trap hebben gegooid hier aan boord van de vrouwen. Maar ik zal wat met. Mag ik de meneer Van Rijn, is die aanwezig? Meneer. Zit. Ziet er weer niet uit. Dat is geweldig. Ik ga slapen. En wat ik ook gehoord heb, is dat je slaapt als iedereen anders moet werken. Klopt dat? Hoe kan dat? Een nachtmensje. Hou de voorschriftjes in. En dus vandaag, ja, hoe oud ben je geworden? 54. De laatste keer dat ik je zag was je nog zo. Ja, dat was in het geval. Zou je liefje voor zitten praten? Kort, dat is de laatste keer. Ik kan makkelijk. Doe zo. Help me! Oh, wat is mijn schoentje, hoor wat ik laasje, dank je Sinterklaasje. Corporaal Jansen en corporaal Koester aanwezig op de vrouw. Sinterklaas. Corporaal Jansen. Ja, Koester. Is Jansen er niet? Nee, ik denk het niet. Dat is het alleen om te doen. Maar. Strafblad. Vertel. Maar je ziet zo gekomen, je bent een hele ondeugend geweest. 16 augustus, Trieste. Ja. Vond de politie niet zo goed? En nu? Ja, nu. Moet je nog voorkomen daar? Of is alles afgelopen? Niemand. Ik heb gehoord dat er nog wat achteraan komt. En alle post is goed aangekomen. Ja, tuurlijk verzorgd. Hoe dat de positieve dingen van de mensen bij Jana. Ik vond mij is ervoor gekomen. Keurig geregeld is allemaal. Hartelijk dank voor het naar voren komen. En ik heb straks nog even een blijf. Heel leuk presentje aanbieden. Oké, er is een biertje kijken hoor. Hoef je niet te zingen, Rick? Nee, die is ook niet te zingen. Ik hoor al van die onzin genoeg vandaag, denk ik. Sergeant van Pelt. Of mevrouw van Pelt, dat maakt niet uit. Vind je het aanwezig? We gaan hem even halen, Sinterklaas. Ja, dan ga ik vast even door. Meneertje Hit. Oh, Matrooshagen. Oh. Ga die even naar voren. Ah, Matrooshagen. Je hoeft niet te zingen hoor, gelijk. Ja, wat ik vraag, heb jij wel eens aan een verkiezing meegemaakt? Nog nooit meegemaakt? Nee, maar je ziet er altijd zo opgemunterd uit. Ja, denk ik, nou, je ziet wel eens aan een verkiezing. Nee, dat is niet het geval, weet je. Ja, dat zou qua make-up beter op de tafel worden gezet. Dus ochtends zou je al gewoon in de motor gaan weten doen. Dat is niet nadelig bedoeld hoor. Een beetje. Of? Ja, dat is een deze
Ik lees. Zou jij de verkiezing van de slechtst geklede vrouw willen aan boord gaan? Oh. Ja. Kijk die daar wel op. Arjen, ik hoop dat je de komende jaren weet een beetje van opstijgt. Ja, doe toch eens een keer. Dat zou heel leuk zijn. Ja, heel leuk. Ja, je wacht weer. Dat was het. Arjen, kom nog een stukje aan. Wat eruit? Dag, Bas, jongen, hoe is het? Heel goed. Oh, heel goed. Jij bent een van de weinige ZM'ers nog aan boord. Hij verdient dat een beetje. Nu wel. Je hebt nu vaart te laden. De goede vaartoelaar. En met al die boardings heb je ook nog extra gekregen? Geen zeg. Nee, de helikopter ook niet vliegen? Nee, wat dan? Dat was vliegen. Oh. Nog een vraag. Omdat je zo goed verdient, ga je gelijk voor 50 gulden taart kopen. Je hebt meer dan 50 gulden. Aan wie hebben die 50 gulden besteed, als ik vraag? Aan onze commandant. Ja, oh, Bas. Oh, dat leuk. Waarom is het vragen? Wacht. Waarom nou specifiek die commandant? Ja. En dan had je wel even zin om die patat is en dan is het mijlijk door. Of vond je het goede doel zo ontzettend goed? Ja, heb jij er ook voor ingezet? Het goede doel, voor het Ronald McDonald Fonds. Onder andere bij de commandant. Ja, dat is wel. En als je. Wat ga je hier nou doen? Als wat? Ik ga wassen. Als? Oh, dat is hij, wasser. Als lasser. Nou, Was, dan wens ik jou heel veel succes in de burgermaatschappij. En misschien tot volgend jaar. Doe je best. Dat was je. Okay. Is de mevrouw verpeld? Die wordt gehaald en andere zwart niet. Dan zitten we daar even. Wil jij een kutje doen, Piet? Een ander lopen. Heel goed. Kun je nog meer kutjes? Want het is heel lang. Ik moet vol praten, dit. Kutjes. Ja, nog meer kutjes. Anders sta ik hier nog half uur te lullen. Dat is niet meer. Wat voor lukken man? Wat gaaf, hè? Meneer Frank, heb u nog wat mee te delen? Ik zou niet weten. Alles is vanmiddag om 12 uur afgelopen. Hij komt er aan, zit ik aan. Ik hoor het er nu nemen. Hé? Jacco. Weet niet. Dag Korretje! Hoe is die ontzettend fijn met... Mag jij een slaapje doen? Schoonheidsslaapje, Kor. Dan mag je nog wel een jaar gaan liggen. Ja. Ik zit in Klaas. Laat het zo meteen. Dat weet ik niet. Want zoals je het ziet. Arglooze gezant, arglooze opvader. Ja, maar je doet er gewoon mee met het geel. Of ben je een toeschouwer? Je loopt iedereen een beetje weg. Ja, dat heb ik ook gehoord. Dat is een van de weinige die zo razend druk op een korretje. PTT slogan. Laat eens wat van je horen. Kaartje, groot plezier. Zeg dat niet. Elke haven, en ik heb gehoord in één bewuste haven dat jij een bewust iemand een kaartje gestuurd hebt. De admiraal bedanken voor? In augustus. In augustus. Nee. Ik wou dat iedereen zo was dat iedereen eens een keer een kaartje naar die man zou sturen. Ja, helaas, de reis zit erop. Kom, jongen, voor jou vastzint, krijg een heel mooi plekje op jouw bureau. Het bureau wordt er nog bijgeleverd door de Lego. Maar heb je in ieder geval al iets om te zeggen.
Hey, en bedankt voor het uit je bed komen, hoor. Daar, daar zo. Meneer Frank, we kunnen naar de verblijf, hoor. Waanzinnige welkom, kinderen. Hey Mac, wat heb jij voor schoenen aan, man? Oh, goed op de boot, hè? Ja. Nou, Zwarte Piet, laten we maar beginnen met het uitdelen van de cadeautjes. Ja, we kijken wie hier... Ik ken niet. We hebben 60 cadeautjes, dus we gaan 60 liedjes horen. Heel leuk. Heb jij de behoefte om een liedje te zingen voor Sinterklaas? Altijd behoefte gehad. Nou, kijk eens. Maak er maar een lekker lang lied van. Lekker lang. Ja, lekker lang. De oude mensen zijn eigenlijk. Zie, ginds komt de stoomboot uit Spanje weer aan. Ik zie hem al. Hele lang al, Jan. Heel lang liedje. Keurig geregeld. Nou, weet je wat? Ja. Voor dit mooie lied krijg jij een mooi cadeau. Alsjeblieft. Dank u wel. En veel plezier. Dank u wel. Hamburg. Heel lang lied. Heel mooi. Hier zit de klas. De Zwarte Piet. Jacco. Rente. Sleutels. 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 Oh ja, correct. Ja. Sleutels hoor. Jacco Drenthe die. Ah. Ik heb deze straks gezien. Ja, die ook al. Jacco. Ja. Ze noemen jou allemaal anders hier. Hè? Hoe noemen ze jou hier, hoor? Batje. Batje. Ja, Batje. Waarom? Omdat je uit Drenthe komt. Nou, ik denk het. Ja, ik weet het. Kom jij uit Drenthe? Nee. Waarom noemen we jou Batje dan? Wie is daarmee begonnen? Klaas. Oh, Klaas krijgt zo meteen nog een cadeautje. Jacco, wil je een liedje zingen of gewoon een cadeautje in ontvangst nemen? Sta je te popelen om een liedje te zingen? Ja, ik zal een liedje zingen. Ja, dat zal lekker. Zie de maan schijn door de bomen. Zie de maan schijn door de bomen. Wakker staat de Sinterklaas. Avondje is gekomen. Avondje van Sinterklaas. Oh! Wie de hoek kruipt, wie de hart, vol verwachting van mijn hart. Wie de hoek kruipt, wie de hart. Jacco, succes met je bericht. Zijn er nog mensen die aan jou gedacht hebben? Wie had dat verwacht? Nou, had je dat wel verwacht dat ze nog aan jou zouden denken? Ja, natuurlijk. Nou, weet je wat? Hier heb je een pakketje. Ja. Maak het open, denk even aan thuis. Lucht op mijn schoot en die is zwaar. Zo is het. Hebben we nog meer cadeautjes? Ja, dat is wel. Hagenaars, Saskia. Hey! Ik heb er wat drinken zitten, man. Ja, ik even een slokje. Ja hoor. Wat zit erin?